Yo, dames en heren. Leuk dat ik kijk naar een gloednieuwe video. Vandaag sta ik op Utrecht Centraal. We gaan even een leuk reisje maken met de trammeke. Tram. Ik neem jullie mee. Kijk je mee? Vraagteken. Yo, dames en heren. Ik ga een ritje maken naar Science Park. Dan ga ik de tram kritisch beoordelen. En dan ga ik zeggen wat ik ervan vind. Dat is de bedoeling voor vandaag. Kijk je mee? Duimpje omhoog, abonneer je beneden en ik zeg... Veel kijkplezier. De trammeke staat daar al. Nou nog even een geld vervoerbewijzen regelen. En dan instijgen. Op het perron inchecken, dames en heren. Zo, ingecheckt. Science Park. Deur blokkeren. De tram en reizigers ophouden. Dit is de tram, dames en heren. Yo, dames en heren, ik sta daar, zoals je kunt lezen, Utrecht Centraal. Ik ga de tram kritisch beoordelen als het wat rustiger is in de tram. Dan ga ik kijken naar wat is allemaal te doen in de tram. En dan ga ik mijn advies erover geven. En ja, dat dus. We vertrekken vanaf Utrecht Centraal. Daar komt nog een DDZ'tje langs. De route, dames en heren. Uitstappen, rechts. Oh, twee delen zo te zien. Je ziet dat het twee delen heeft. Nice.
wegbomen. We naderen over enkele ogenblikken stadion Halte Stadion Galgenwaard, FC Utrecht. Yo mensen, ik zit nu in de tram terug naar Utrecht Centraal, maar die vertrekt pas over 7 minuten. Dat is voor mij het perfecte gelegenheid voor mij om een tramtour te doen. Jullie laten zien wat in de tram zit, dus ik ga het gelijk even doen voor jullie. Nou ja, ik ga zo meteen een zittingstest doen, of de comforttest ga ik doen. Dat komt later in deze video. Dat is de tram terug naar het centraal. Maar nee, maar ik blijf in deze, want dan kan ik even uitgebreid een tramtour doen. Nou, dit zijn de zittingen. Ja. Dit zijn de zittingen, ja. Best prima. Hier is voor, ja, dit is echt voldoende. Hoe gaan de deuren open? Nou, zo. Dit zijn de huisregels. Oh, daar. Ja, dit zijn de huisregels. Dit zegt ook wel voldoende, lijkt mij. Hier, dit zegt, dit spreekt boekdelen. Dit spreekt echt boekdelen. Dus, ja, daar ga ik ook even oordelen zo meteen. Hier kun je vasthouden als de tram rijdt. Dan, oh, je moet wel laten zien. Hier kun je aan vasthouden als de tram rijdt. En tijdens spits, als het druk is. Hier heb je alle haltes. En lijnnummers en dat soort dingen. Dat is best interessant te zien. Pauzeer de video of ja, als je wilt even zien wat het allemaal is en zo. En van kijk op uav.nl voor actuele reisinformatie. Over actuele reisinformatie gesproken, hier wordt het weergegeven. Hier wordt het getoond, dus dan weet je exact hoe laat je aankomt en welke halte je bent en welke halte er erna komt en dat soort dingen. Dan heb je weer je zittingen. Dan kun je ook weer wederom vasthouden als de tram rijdt en maakt gokken en bewegingen en et cetera. En ja, hier zijn weer zittingen. Mocht er een brandje uitbreken in de tram, dan kan het intern worden geblust. Dat is ook weer fijn om te weten. Er is ook weer zittingen. Oh ja, ik liet het net al zien. Deur blokkeren is tram en reizigers ophouden. Dus doe dat niet. Ik wil dat weer... Oh, ja. Ja. Zittingen. Ja, ik heb eigenlijk niet zoveel... Oh wauw. Overlast veroorzaakt, betalen, schadevergoeding, oponthoud en hinder. Kost 313 euro. Kost het je dat? Camera toezicht, niet roken en niet eten en drinken in de tram.
Als ik jullie dit laat zien, dan weten jullie meteen hoe laat het is. Toch? Nou, dit zijn de deuren. Oh ja, intercom als er... als dat nodig blijkt te zijn. Ja. De spreekboek delen. De deurbediening, noodrem, deurbediening. Deuren. Zittingen. Moet ik hier doorheen kijken, gaat dat niet? Nee, ik kan er niet doorheen kijken. Jammer, anders had ik dit al. Ik ben hier net te klein voor. Maar als je lang genoeg bent, kun je ook hier aan vasthouden. Kun je, zoals ik nu doe, kijk, zo vasthouden. Als de tram rijdt. En dan, ja, dit is mijn tramtour. Dus dan weten die ook hoe de tram eruit ziet. Oh ja, één ding wil ik wel graag gezegd hebben. De tram heeft geen mogelijkheid om je telly of je laptop te chargen. Dus ja, zorg voor een voldoende batterij. Of zorg voor een powerbank, want ik kan je telefoon hier niet meer opladen. Hoe zitten de klapstoelen, dames en heren? Ik sta nu op Science Park PNR, maar dat daar, dat terzijde. Als ik even op en neer beweeg. Ja, is het wel een beetje hard. Maar ja, is het best prima. Ik heb een tas om, dus wacht. Oh, we vertrekken nu, zoals je ziet. Zie je? We vertrekken nu. Helemaal... ik geef hem een 6, deze klapstoelen. Dus een 6. Waarom? Hij zit prima, maar hij zit niet super. Dus vandaar. Daarom een 6 voor de klapstoelen. Volgende halte: UMC Utrecht. Universiteit Utrecht. Universitair Medisch Centrum Utrecht. Pantograaf, bovenleiding. Yo, dames en heren, leuk om te kijken naar deze tweede deel van de video. Ik was de vorige keer vergeten af te sluiten. Maar ik heb erover nagedacht en ik ga een vervolg gaan maken. Namelijk naar IJsselstein en naar Nieuwegein. Nieuwegein doe ik nog in een nog later stadium. Maar ik ga nu naar IJsselstein. Ik ga nu laten zien
Ik ga de rit niet laten zien, want dat duurt... Als ik zo zeg maar zit, het een half uur. Dan duurt het veel te lang. Maar dat duurt veel te lang. Maar ik ga in ieder geval zorgen dat ik... stukjes van de rit heb gefilmd, want dan weten jullie, oké, zo ziet het er ongeveer uit. Weet jullie ook wat jullie kunnen verwachten als jullie met deze tram reist. Dus, dan weten jullie dat. Nederlands. Vorken van de tram. Hoe is het nu na meer dan 4 jaar bouwen? Stadscentrum heette het vroeger. Stadscentrum. Hier was vroeger het oude perron. Ja, hier. En nu is dit Nieuwegein City. Vroeger heette het Nieuwegein Stadscentrum. Waarom moet ik dat zien? Het is Nieuwegein City. Dames en heren. Yo, dames en heren. Wij kwamen zo net bij de halte Eiteren. En... daar heb ik wel een opmerking over, want wie noemt nou een halte Eiteren? Het is alsof je in de war bent tussen een ei en treiteren en die twee woorden met elkaar samenvoegt. Ei, treiteren, eiteren. Onlogisch als de pest, maar dat neemt niet weg dat de gemeente of de provincie in dit geval het recht heeft om halte te noemen wat ze maar willen. Dus... ik geef ze daar ook wel mijn complimenten voor het verzinnen van een creatieve naam. Dus. Dit is al de binnenstad, dames en heren. Dat was al de binnenstad, dames en heren. Maar ik denk dat de gemeente of de provincie in de war is tussen een ei en treiteren. En die twee woorden heeft samengevoegd. Dus vandaar de naam Eiteren. Dan weten jullie ook dat. Wissels. En toen stonden we op IJsselstein-Zuid, dames en heren. Dit is IJsselstein-Zuid, dus de halte waar de tram eindigt. Halte binnenstad, dames en heren. Halte binnenstad. Een overkapping, zoals u ziet. Overkapping. Dit te zien op het beeld.
beeldscherm, dames en heren, maar we zijn weer bij stadscentrum, zo te zien. Volgende halte, Nieuwegein stadscentrum. Zie je? Wisseltje pakken. Komt er maar. Yes. Eigenlijk heet deze halte Nieuwegein City. Maar de omroep is nog waarschijnlijk van voor de verbouwing, zeg maar. Zie je? Nieuwegein City. Hier was vroeger de halte. Hier. Maar nu niet meer. Volgende halte, Utrecht Centraal, Jaarbeursplein. Hier gaan we uitstijgen. De DB Regio zullen zeggen, we bedanken voor ihre. Wir verabschieden uns von den Fahrgästen, die aussteigen. Vielen Dank für Ihre Reise mit UUV. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. Utrecht Centraal, dames en heren. Utrecht Hauptbahnhof. Deze tram heeft me van en naar IJsselstein gebracht. Yo dames en heren, ik sta nu op Utrecht Centraal en ik kom even de video afsluiten. Want hierna komt geen extra delen meer. Dat was de video. Vond jij deze video een leuke video? Doe dan een blauw duimpje omhoog. Wil je niks meer van missen? Druk dan op abonneren. En wil je op de hoogte gehouden worden van mijn nieuwste video? Ik zou zeggen, druk dan op het belletje. Dames en heren, auf Wiedersehen. Tschüss und bis zum nächsten Mal.